Nederland heeft naast de gewone rechter de politieke rechter, de eigen rechter en de internetrechter. Pestkoppen die hun slachtoffers levenslang geven. Word je verdacht van een misdrijf, dan heb je recht op een onafhankelijke en onpartijdige rechter. Ben je veroordeeld, dan kan de strafrechter een straf opleggen, bijvoorbeeld een gevangenisstraf. Heb je die straf uitgezeten, dan begin je met een schone lei. In een democratische rechtsstaat heeft iedereen dat recht, zelfs gewetenloze moordenaars en verkrachters. Van zware criminelen wordt de privacy goed beschermd. Hoe anders is het voor de slachtoffers van de pestkoppen? Die zijn vogelvrij. De eigen rechter is iemand die vindt dat jij iets gedaan hebt en daarvoor straf verdient. Hij wil dat straffen niet overlaten aan de gewone rechter, zoals dat gaat in een democratische rechtsstaat, maar hij wil zelf kunnen straffen. En hij wil ook zelf de hoogte van de strafmaat kunnen bepalen. Vaak gaat het om iets kleins. Je hebt bijvoorbeeld een afwijkende mening, je wilt geen relatie met hem of je behoort tot een groep waar hij niet achter staat. En hij vindt dat hij dan zelf de straffen mag geven. En wat hij doet is je persoonsgegevens publiceren. Zoals je volledige naam, je adres, je woonplaats, je foto's, je video's en misschien zelfs wel naaktfoto's. De bedoeling is dat andere mensen gemobiliseerd worden om jou erop aan te spreken, zodat die straf daadwerkelijk levenslang is. Die publicaties die komen onder ogen van een heleboel mensen. Vrienden, familie en bekenden zullen zich van jou afkeren. Je zal maatschappelijk gediskwalificeerd worden en sociaal uitgesloten worden als bepaalde werkgevers je geen baan meer willen aanbieden. En je wordt iedereen op straat aangesproken, uitgelachen en gepest omdat een ander over jou op internet heeft gezet. En die pestkop die wil dat ook je leven lang laten doorgaan. Hij vindt dat je levenslang verdient. Wat de schade ook zou mogen zijn. Met de internetrechter krijg je te maken als je vervolgens de smaad of laster wilt verwijderen van het internet. Google heeft onder druk van een Europese uitspraak een formulier op internet gezet waarmee je zoekresultaten kan laten verwijderen. Het zogenaamde het recht om vergeten te worden. Maar het is nog niet zo eenvoudig. Eerst vraagt Google allerlei persoonsgegevens van je, zoals je identiteitsbewijs en een foto. Vervolgens gaat Google bepalen of de resultaten verwijderd gaan worden. Google vraagt aan jou als slachtoffer om te bewijzen dat wat er over jou gezegd wordt niet waar is. Dat is de omgekeerde wereld, de omgekeerde bewijslast. Niet de pester moet bewijzen dat zijn laster waar is, maar het slachtoffer moet bewijzen dat het niet waar is. En dat mag je volgens Google alleen maar doen met een officieel document, bijvoorbeeld een vonnis van de rechtbank. Heb je dat vonnis niet, omdat het gewoon leugens zijn en de zaak nooit voor de rechter is geweest, dan kan je het wel vergeten. Het publiceren van persoonsgegevens is een van de ergste vormen van cyberpesten. Als ze alleen maar persoonlijke berichten naar je zouden sturen, dan kan je dat nog negeren of blokkeren. Maar als ze je persoonsgegevens publiceren, dan zullen mensen je anders gaan behandelen en dat kan je niet voorkomen. Je houdt daar je hele leven lang last van. Je zal daar je hele leven lang de schade van ondervinden en allerlei mogelijkheden niet meer hebben in het leven. Waaronder het verkrijgen van een baan of een goede relatie. Je kan er ook zo bitter weinig tegen doen. Er zijn mensen die zeggen, ja, maar je kan toch gewoon naar de rechter stappen in deze democratische rechtsstaat. Maar dat is geen realistische oplossing. Als je naar de rechter gaat, dan zorg je er juist voor dat hetgene gebeurt wat je niet wilt, namelijk meer publiciteit. Een rechtszaak kost bovendien vele duizenden euro's en je moet maar afwachten of dat tot een goed resultaat leidt. Geeft de eigen rechter dezelfde straf als die hij zijn slachtoffer toewenst. Als hij wenst dat zijn slachtoffer zijn hele leven lang last heeft van een publicatie, dan zal het mogelijk moeten zijn dat het slachtoffer informatie krijgt over die eigen rechter, waarmee hij die eigen rechter op dezelfde manier kan straffen. Als de eigen rechter zo graag wraakporno post, dan maakt hij die porno maar van zichzelf. Onder dwang, zodat hij ook eens weet hoe dat voelt. Pas als pestgedrag consequenties heeft voor de pestkop, dan zullen we misschien er ooit eens een keer wat aan kunnen doen.